goeieman. Wolgemeent Vijfkesrijk. Ja, je zou het denken, je bent hier in Blauwhuis, maar wij hebben dit weekend om over het Vijfkesrijk, ja? En hoe kan het dat de carnaval viert wordt hier in Friesland? Ja, dat is een heel apart iets. Dat stamt al van we hebben dit hier het 46e carnaval. Dus dat is ooit een keer opgerochten en die traditie zetten wij voort. En het feest jaart een beetje bij de katholieken. En gelukkig ben wij dat hier in het Vijfkesrijk. Dus dat is prachtig. Valt me net al. Min, waar is mijn feestneus? Min, waar is mijn neus? Waar is mijn feestneus? Mooi bij jou wat vragen, hè? Vier jou het carnaval? Absoluut niet. Nee, helemaal niks. Heb ik helemaal niks mee. Nee. Blauwhuis, daar vieren ze het carnaval. Ja, dat klopt. Maar ik kom niet uit Blauwhuis. En ik vind het helemaal prima. Als mensen het leuk vinden om carnaval te vieren, moeten ze het zeker doen. Maar ik heb zelf wel een beetje het idee van dat hoort een beetje bij het zuiden van het land. Ik ben anti-carnaval. Blauwhuis, dat is een carnaval. Ja. Maar daar hoor ik niet van. Carnaval hoort bij Friesland, ja. En waarom vind je het mooi om carnaval te vieren? Nou, dan kan je even uit je dak, hè. Dan kan je even een glasje bier nemen, even feest vieren, even gezellig met elkaar, even gezellig zitten. Nou, dat hoort er gewoon bij de inkerend hier. Dat is traditie, dat hoort zo. De carnavalsoptocht die snitst wat onder druk. Ja, dat klopt. We hebben nou Zandrig hier een optocht georganiseerd en het is altijd fantastisch gegaan. Nooit geen probleem. En nou dit hier krijgen we een vergunning en dan zie je dat we met de EHBO'ers hebben, met de polities erbij hebben. En we zitten maar het confetti. Er mag geen confetti meer blaast worden. Ja, het mag wel, maar wij moeten de schimmaakkosten betalen. Ja, €50.000. Nou, welke vereniging kan ze dat nog permitteren? Wij net.